Zojuist is door minister Plasterk van OCW in Rotterdam de stichting Steunpunt Studerende Moeders geopend. Nou, het staat Steunpunt Studerende Moeders, maar ook de vaders kunnen hiervoor terecht als er problemen zijn in hun gezin of wat dan ook wat ze vragen. Deze steunpunt is gemaakt en zover gekomen dankzij Annemiek. Annemiek heeft tegen een aantal problemen gelopen tijdens haar studietijd. En tijdens deze tijd heeft zij dus met die problemen bedacht, ja, als ik dit probleem ondervind andere moeders ook hetzelfde probleem. Zij heeft dit opgepakt. Met haar steun is deze stichting nu opgericht met als doel de studerende moeders te helpen. Ik raad jullie, ga naar de website www.studerendemoeder.nl kijken. Als je problemen hebt, als je met een kind woont ergens en je loopt tegen bepaalde struikelblokken, kan deze site jou heel veel van dienst zijn. Maak er gebruik van, kom er niet uit, neem contact met deze mensen, want ze staan er klaar voor jullie. Mocht je nog verder vragen hebben en je komt er niet uit, kijk ook nog even naar www.nostv.com. Daar staat een reportage over deze dag en dan ook een verwijzing naar de website, zodat je zelf goed geïnformeerd kan worden. NOS-TV heeft weer een bewijs geleverd dat het goed nieuws geen nieuws is voor de Nederlandse media. Slecht nieuws voor studerende moeders komen altijd in de krant en ook groot in het nieuws. Alleen dit is een goed nieuws wat de studerende moeders gaat helpen nu en ook in de toekomst. En daar wordt er geen aandacht besteed. Wij van NOS-TV vinden dat dat wel nodig is, vandaar dat wij deze reportage hebben gemaakt. Ik nodig jullie uit om op www.nostv.com deze reportage terug te zien en ook iedere zondag op RTV 7 op de kabel. Ik nodig jullie ook uit voor iedere zondag te kijken naar RTV 7, waar onze programmering getoond gaat worden tussen de middag. En daar kunt u ook heel veel van onze informatie terugvinden. En de informatie die wij jullie geven is gemaakt met onze hart voor jullie. Omdat wij weten dat sommige informatie niet overal terecht is en dat niet iedereen de informatie beschikt. Dus kijk ernaar. Heb je vragen, ga nog een keertje kijken bij www.nostv.com en we wensen jou veel kijkplezier. NOS-TV, televisie voor u en door u. Wij nodigen jullie allemaal om te kijken op www.nostv.com en iedere zondag op RTV City op de kabel.